welkom terug bij Jano Gaming HD. En vandaag zijn we bij een speciale gast. Noobie! En we gaan Minecraft spelen op cubecraftgames.net. Noobie, Ja? waar bent je? Ik ben al bij de... Ja, hoe heet dat hier? Ga eens kijken bij de lobby. Bent je al in dezelfde lobby als mij? Ja, ik denk... Dat is papier. Ja, die heeft er juist gekocht, dus... Al te goed is het niet, maar het is een begin. Oké, pak je papier. Ja, maar wat doet dat? Klik daar. En dan op deze. Ja, ja, nu ben ik. Ja, en nu naar links. Ja, zie je me? Oké. Ja, ik moet nog een andere skin hebben, ze zijn ventjes. Oké, ja, Ginger. Oké. We pakken hier, ja. Pak er gewoon in, boeien. Time, hier. Zeg je die? Time, ja. 3, 2, 1. Ah ja, dat is kut, die werkt niet. Terug. Ik moet ook... Niet meer je kompas klikken. Nee, maar die werkt niet, kom. Terug. Andere kant, hier, snel, snel. IJs. 3. Zie je die ijs? 3, 2, 1. Oeps. Oké, kies maar Kit. Het wordt me niet het beste, hè, mannen. Oké. Oké, nu bij het doel is naar het midden bouwen, maar eerst gaan we iedere routers uitschakelen. Niet te veel van mij aantrekken, want ik ben er niet perfect in. Ik heb nog maar 3 ventjes. Dat is zo grappig, je ziet al die ventjes in dat ijs zitten. Ja, zo Waar zit droog. ik eigenlijk aan? Hier, zie je me niet? Nee, dat is een kiek niet. Ik sta aan de andere kant. We gaan het springen. Daar. Het is een kiek. Ja, ik ben... Ik ben een creeper. Ja, sowieso, hè, mannen. Ik ben een mister, hè. Ik ben een... Dat jij een eend wordt. Nou, wat? Een eend. Waar is een kiek een eend? Ah nee, ja, dat was meteen een kip. Ja, nee, dat was ik ook, maar dat is een masker, oké? Oké, het duurt nog even. Speciaal. Allee, mama, je ziet dat het is een normale kip. Oké, we zijn terug als het matchje begint. Oké, mannen, we zijn weer terug en het matchje gaat zo beginnen. Allee, het is begonnen. Oké, snowballs. Gewoon alles pakken. Ik heb mijn zus net uitgelegd hoe dat je kunt alles pakken uit een chest met shift. Ik ben emmer lava. Oké, daar kunnen mensen met rollen. Fucking grappig. Oké, nog een kist. Du-du-du-du-du-du. Nice. Bijna full die. Fuck the shit. Fucking dope. Oké, diaswoord heb ik niet nodig. Snowballs aan te handig. 16 eieren. Pas op dat je nu niemand naast je komt te killen, hè. Ja, want dat is wel een beetje... Ze beginnen wel een beetje bang. Wat doe ik nu? Maar... Oh, dat is stoer. Oké, ik voel me niet echt veilig, maar ik ga toch mijn harnas aan. Oké, mannen, we gaan de insluiten daar. We gaan de insluiten. En als ik dood ga. Oh nee, ik heb geen hoofddeksel. Ik ben dood. Nee, ik leef nog. Oh my god, ik leef nog. Wie deed dat? Doe vast op, hè. Wat je in. Doe je? Wacht jij dat? Maar hoe moet ik nu terug? Haha, de blokken zitten misschien, ik weet niet. Ja, dat was echt... Mens, bent je dood? Ik raakte een blok voor en ik kwam water uit en dat stroomde niks. Kijk, ik heb iemand. Oh shit, is het lava die kerel? Ja, ik ben nu dood. Wat moet ik nu doen? Hup. Oké, mannen, fuck this. Moet ik nu bloeien? Of ik zweep? Kijk, ik heb je. Ik zie je. Pas op, want er zit iemand boven. Ik weet het. Echt, is het dood? Nice. Ik heb hier... Man, ik heb hier 3 mannen. Allee, ik ging wel lekker, joh. Oké. Pas op, want daar is lava. Pas op, dan komt iemand op u af. Ja, nee. Waar is hij? Wow, shit. Waar is hij? Oh, shit. Nee. Nice, ik heb die. Oh, fuck, dope. Ik heb die. Nice. Ik kom terug naar mijn eigen huis. Dus nu bij bad, man. Of ja, ik zal bouwen, want ja. Maar ik ben al dood, weet je. Oh, shit, je is al dood. Oké, goedige... Lang, daarom waarschuw ik u. Ik zit hier in de lucht. Zie je mij? Nee, ik kan je zien met een ghost. Oké. Ghost.
Oh man, nee, serieus, val ik hier af? Ik was fucking derde. Oh man, serieus. Fucking kut. Oké, ja, we zijn zo terug bij het volgende match. Oké, hallo iedereen, we zijn terug in de Pokémon map. En nu bij welke Pokémon ben jij? Ah, daar. Kijk eens. Ik ben In mijn water. Articuno en jij bent ja, die ene. Die ene shizzle. Ik wou een Pikachu. Oké, pak je kit. Als je dan... Klik, klik, klik. Ja, dat heb ik al gedaan. Ah, daar ook. Oké. Maar kun je dan nog blijven pakken? Ja, maar dan maar één keer. Tch. Oké, we gaan starten. Hè. Oppas, want ze bouwen hier direct naar u. By the way. Ja, dan vind ik het best een beetje eng hoor. Pak gewoon snel je spullen voordat ze naar u komen. Is er een Master P? Ja, dat ook. Altijd bouw die direct naar u. Typical shit. Maar ik heb geen zwaard. Ja, ik fix er nog wel eentje voor u. Ik heb wel geen goed harnas. Pickaxe, da. Ik heb wel lava dat kan zetten. Ik eten en een bouw. En wat moet ik nu doen? Ja. Er is iemand naar u aan het bouwen, kut. Nee, ik vlieg helemaal. Nee, ik weet het echt wel. Ik ga mijn enchant upgrade. Hoe heet het? Ja, voilà. Oké, ik kom nu zo snel als ik kan naar u gebouwd. Ik heb sneeuwmannen, dus... Maar ja, ik vind het echt eng. Wat moet ik nu doen? Oké, bouw naar mij. Oh, wacht, er is nog een chest. En dat zit misschien... Ja, bingo zwaard, maar het is niet één van al de beste. Dat is iets. Ik heb draden. Ik weet niet waarom dat zo goed is, maar ik heb het, oké? Ik kom naar u langs onder, oké? Oppassen, nee, ik kom, hè. Niet verschieten als ineens een gek voor uw deur staat. Oppas, er is iemand naar u aan het bouwen. Kom naar boven en ga die killen. Maar gewoon doen. Ga naar boven, niet campen. Serieus, niet corner campen. Ja, die is bij u, ik zeg het nog. Ja, ik ben al dood, mensen. Het is zo stresserend, hè? Maar Nee, maar je moet... Er is iemand bij mij. zeg je welke Pokémon? I don't know. Zeg je nu sneeuwbal aan het gooien? Nee. Ik ga gewoon YOLO. Ik ga fucking dope. Ja, ik denk dat ik Ik heb ze alle twee. Nice. Wow, joh. Like a boss. Dan heb ik nu stanks, hè, jong. Wow, joh. Ik heb die gewoon altijd gerekt. Nee, serieus. Oké, ze zijn nummer 9. Go, ja, nog voort. Oké, ja, nog gaat. Even blokken verzamelen. Zodat ik naar het midden kan gaan. Oh shit. Oké, 7 personen, mannen. We gaan dit nog winnen. Ik voel dat. ben al lang dood. Kijken. Er zit er nog maar één iets op in het midden, hè. Dat is het beste. Als ik daar ben, heb ik de shit. Ik oppassen. Zit daar veel misschien? Ja, er zit heel veel in het midden. Maar het probleem is, ze willen er altijd afschieten als je naar het midden gaat. Maar als je daar bent, je vult dia en zo allemaal. Kom, als ze niet ineens op mij gaan schieten, dan ben ik wel gefucked. Ik heb al stress in je. Kitje. Oh, je bent er bijna. Dat is niet midden, hè. Nee, dat weet ik wel, maar toch, je bent bijna de helft, zal ik zeggen. Ik heb geen blokken meer. Bye. Even eten. Ik fix dat hier allemaal wel, ja. Ik hoop dat ik niet terug zo'n heel... een matchje... Een match... een hele video over een matchje doe.
Ik ben daar nu naar het bieden aan het bouwen, zoals jullie kunnen zien. Het is handig niet als je duo Skyward speelt, dat de ene die dood is altijd kan zeggen of dat er andere mensen komen. Die kunnen supporten en zo. Dat is fucking handig. Oké, ja, ik zit er. Oké, Ja, Jan, ik ben nu aan het volgen. oké. Blokken. Ja, dat ik niet veel meer. Ik heb nodig om naar midden te gaan. Zwaar. Is er nog iemand anders naar midden aan de bouwen? Kijk eens. Want zo heeft je niet als je naar mij zit te kijken. Niet dat ik zie. Nee. Oké, blokken zijn terug op. Ik heb nieuwe blokken. Ik haal dat. Mijn toegeleider heeft bijna, kom aan. Oké. Ik zit even geconcentreerd, daarom dat ik niks zeg. Oh fuck, terug op een farm, menes. You can do this. 1 blok. You can do this. Aha, dat weet ik. Pak daar gewoon blokken van af, breek dat terug af. Ja. Je kunt niet meer terug, dat is juist. Dom. Gewoon. Zo gaat het er wel vooruit. Het zijn nog maar kristallen. Je kunt dat zien, hè, 4, hè. Dat staat er opzij, by the way. Tuurlijk, dat is het scorebord. Ja, nu heb ik nog. Ik heb nog 15, gaat dat gelukken? 12, 10, 8, 6, 4, 2, I'm in. Oké, nice. Ja, allemaal shit eigenlijk, maar kom. Ja, ik snel die enchanting dingen meenemen en kist en zo. Ik neem nu niet alles mee dat ik niet kan gebruiken, hè. Ik neem alleen de shit mee dat kan. Dat is handig. Pijlenverhaal heb ik nodig. Dit is ook wel een kut midden, hè. Oh, mijn appel, daar kan ik veel mee. Oh, deze is de shit. Dat is de shit. Oké. Diamond. Is er al iemand naar midden aan het komen, jongen? Oh, wat was dat? Even glitch, even lag. Oei, ineens kreeg ik... Daar zijn er twee tegen elkaar aan het Oké, vechten. dat is goed, dan ben ik de laatste. Ja, en die heeft ene gedoofd. Oké, ik ben de laatste, ik zit niet Er midden. is nog iemand. Ja, ik weet, ik ben de laatste overgebleven. Wat gooit je spinnen beneden? Oké. Diamond boots, ik ben bijna full diamond, dus oké, ça va. Oké, dat kan ik nog gebruiken. Daar, maar ik moet ook een steek hebben, daar. 20 blokken om te Kan je builden. vast volgen, hè? Ja, die komt nu dus naar datgene dat jij het middengebouw naar het midden hebt gebracht. Knal. Die is helemaal aan het rondgaan en dan gaat hij naar uw stuk. Ik raak daar niet. Jawel, maar het is er. Was die pijl er bekend op? Ja, wel. Oh, ik heb... Ja, oh my god, je hebt die er bijna afgeslagen. Ja, kom aan. Die is aan het sprinten. Kun het zijn? Ja, nee, die komt naar het midden. Mooi, hè? Loser. Hoe noemt hij zelfs? Prins Colin. En nu gaat hij zijn dingen zo weghalen. Dat moet zo grappig zijn. Oh, ik krijg het zo'n zin. Ik had dan moeten weghakken die blok, dan viel die. Die raakt me hand, het kut, ik kan die niet raken. Kom maar, Jan. Ja, ik heb die, nee, die heeft me. Nee, kut, net niet. Oh man, deze was sukt wel. Dat ik dat niet heb gewonnen, fuck. Ik is wel een noob. Oké, ik zie jullie. Oh, ik zie jullie terug met Oké, gasten, we zijn terug. En in de Candy map, een van mijn favoriete mappen. En what the fuck, ik kan terug full diamond. Ja, ik heb... Nee. Alleen nog een diamond helmet en ik ben full dia. Zo kut. Ik heb 12 dagen met een boog. Oeh, jij krijgt het. Oké, oppassen als ze niet direct naar u bouwen. Hè. Ja, hier is dus geen kist. Ja, shit, daar is iemand. Maar knal die dan kapot met eieren of zo, dat gaat. Kom naar mij gebouwd. Ja, valt daar niet aan. Knal. Ja, ik ben ook dood. Cute. Welkom terug iedereen. Deze keer zijn we in de map Paris. Dat is de lievelingsmap. Waar zit ze? Er zit alleszins niet naast me. Geen idee waar dat gaat zit, maar survive die nu eentje. Zou ik zeggen.
Oké. Zullen we eens beginnen, zijn mannen? Ja. Oké. Niet direct doodgaan. Maar ik ben hier niet goed in mensen. Pak gewoon alles wat je kunt en niet campen. Ja, klaar zijn we kansen, hè. Tss, nu al. Helm. Maar ik vind er geen chest. Oké, dan ga ik daar eens een kerel Hier. knallen. Oeh, la. Appels. Diamonds. Geen appel met peren vergelijken. Hè. Ik heb zo'n enchanting. Stop je. Ik heb zo'n enchanting. Ja, dat boeit niet. Zo'n enchant bow. Is dat niet zoiets? Ah, een chant bow. Oh, fuck, dat is wel goed, ja. Komt er dan altijd pijlen uit? Nee. Fuck. Ja, ik denk dat er iemand bij mij is. Kill het dan. Gaat al wat hout hakken, hè. Oh yes, 9 hè. Ja, wauw, dit is niks. Maar nee, het staat buiten. Dus op elke kant staan dat ze komen. Dat je die er kunt afgooien met eieren, snap je? Je is smart van mij, of niet? Maar ik ga eerst even mijn dingen aandoen, mijn harnas. Oké, ik ga dan een kerel bouwen. Flauw idee wat ik daar ga. Als je shift kunnen ze je niet zien, by the way. Ja. Haal ik dat? Haal ik dat? Ik ben niet goed in parcours. Ja. Aight. Oh my god, die heeft gewoon in niks geloot. Ik zweer jullie. Wow, joh. Free jackpot. Niks gewoon. Wat is dat? En ja, nou, wat gebeurt als ik zo'n enchant doe? En zijn border schiet je verder mee. Oh my god, ik ben gewoon fucking full. Ik kan full die, fuck. Dit is echt dat. Fuck dat. Pickaxe beter, pickaxe pak ik even mee. Ik wil bouwen naar die andere. Dit dan? Ja, daar is gewoon voor. Ik denk dat ik niet genoeg blokken heb. Oké. Ik kan even, jongens. Oké, nu word ik eraf gezet, dan zegt hij, dat ken ik. Je moet geen dier trekken, by the way. Gewoon. En dan heb ik geen bow. Dan heb ik hier fucking goede shit. Dan heb ik dat niet, dan heb ik geen bow. Oh, ik zie u, denk ik. Ik ben bij u, denk ik. Oh my god, ik kom naar u. Zie jij iemand naar u bouwen aan de andere kant? Ja. Ja, dat ben ik. Bewaak de andere kant. Ik ga daar nu naartoe aan de andere kant. Eerst even. Ik ben er. Oké, ik ga. Hoort je de dingen kapot gaan? Ja, dat bent jij. Ik ga bouwen. Laat mij dat doen. Zeg als die komt. Zeg als die oppassen. En ik heb sneeuw. Als die mij ziet, zeg als die komt. Nee, zeg gewoon direct, dan loop ik terug. Als je ziet dat die daar is. Als je ziet dat die mij ziet. Anders ben ik wel fucking screwed, hè. Of als iemand op mij begint te schieten of zo. Maar niet langs de andere kant, hè. Allee. Oh, nu begon dan met gooien, zie. Oké, dat is ook... Shh. Je kunt ook met flesjes gooien. Dat doet niks. Maar je kunt die er dan toch afgooien. Oké, nu heeft hij een bolkjes. Smet jij... Nee, mijn flesjes kunnen die niet hebben. Is hij aan het bouwen of zo? Die komt naar u. Boy. Oké, sla die er wel af. Het is toch een big fight. Big fight. Oké, jij moet... Oh my god, ik was er bekend dood gewoon afgelopen. Sorry man. Ik heb wel een enchantbow, maar ik heb geen pijl. Jammer. Ik wil zo graag pijl en gaan schieten. Want ik hou namelijk van een pijl en bow. Kom mee, kom mee. Kom naar de wijf, kom naar de wijf. Kom erop. Oh, wacht, shift indrukt houden. Anders ben ik wel... Oeh, maar kan ik er niet. Ja, er zit een blok onder u, slimme. Ja, wel traag als je shift indrukt. Hebbes. Oké, dat is echt simpel. Oh, fuck.
die dacht dat ik langs hier ging komen. Ja, not. Oké. Ja, je moet niet heel tijd shift indrukken, ook niet, hè. Nice, kom. Ja, dat heeft ze niet. Ja, fuck, ja. Ik geef je wat armor, kom. Kijk in de chest, in die chest. Alsjeblieft, doe al die diamond aan. En hier zijn pijlen. En doe al de armor aan, hè. Ik heb alleen geen gouden Boeien. Heb je nog iets nodig? Hier heb je een goede zwaard? Hier, pak dat is een beter zwaard. Dat is het sterkste zwaard dat er is. En dit eten als je in gevaar bent. Wacht. Ah, maar ik heb er nog. Ah, geef er eens wat. 2. Dan moet de rechtermuisknop doen. 2. Ja, rechtermuisknop, doe rechter... Nee, rechter... Zit dat? Ja. Oké, gewoon. Dan heb ik er 4, maar ik heb dat nodig. Oké. Nee, je hebt dat niet. Oh shit, er is iemand boven ons. Kut. Eet uw gouden appel. Die is er. Waar is die? Oh, die heeft mij. Kut. Kill die. Pak een zwaard, pak uw beste zwaard. En eet die appel nog eens. Nog een appel. Eet die en gaat die gast killen. Eet die, andere knop. Eet die. Ja, oké. En nu gaat hem bak die zwaard en gaat die gast killen. Niet met je boog. Nou, doe, die is daarachter. Nu rechts. Ik daar, ziet hem zitten daar. Oh, die is binnengebroken. Die is binnen. Snel, kom, begin die. Waar is die? Geen idee. Ga die zoeken, je zit aan een naamplaat. Ah, shit. Klopt die. Die stond boven u, ja. Gooi het. Moet ik dan maar... Ga er snel naartoe gewoon. Ja, maar waar is die? Ik ga niet doen, man. Daar, zit is boven u. Ja, ik kan die niet raken. Met bouwen, hè. Indrukken. Hoe langer dat gaat. Ga dan gewoon langs buiten en gaat die killen. Oké, zit Ik op de heb daar een blok gezet. epische fight. Dus die epische fight, totaal niks aan het gebeuren. Bruh. Waar zit Ik ga straks terug hier dat gedaan is, mannen. Ja, mensen, dit was dan het potje Skywars voor vandaag. Ik hoop dat je het een heel leuke video vond. Als je 24/7 op de hoogte wilt blijven, abonneer dan zeker op dit kanaal. En laat alvast een like achter. Bye!